Op het Swen College in Oostburg was het dinsdag open scholendag. Een dag waarop mensen die mogelijk ambitie hebben om te werken in het onderwijs een kijkje kunnen nemen op scholen. En het Swen College was een van deze locaties die 3 nieuwsgierige personen ontving. Een van hen is Kim Tukker. Ik speel heel lang met de gedachte, ik heb Frans gestudeerd, ik heb mijn lesbevoegdheid, maar nooit voor de klas gestaan. En ik zag dit voorbij komen en toen dacht ik, dat ga ik even een keer doen. Het organiseren van zo'n dag is belangrijk vanwege de personeelstekorten in het onderwijs. Landelijk gezien natuurlijk best wel enorm, maar ook hier op het Swen College lopen we wel tegen een bepaalde problematiek aan met dat we gewoon te weinig docenten hebben. Ja, ik hoop dat er toch zeker 1 of 2 en misschien wel 3 zeggen, ik ga verder in het onderwijs. En dat hoeft dan nog niet eens per se bij ons op het Swen. Het zou natuurlijk wel erg leuk zijn als het past met wat wij nog nodig hebben op dit moment. Maar in ieder geval binnen de stichting natuurlijk. Kim komt dus een kijkje nemen bij het vak Frans. Maar alles wat betreft de toekomst staat nog helemaal niet vast. Het ligt een beetje aan vandaag, wat het gaat, hoe ik het ga ervaren, zeg maar. Ik werk nu bij cultuureducatie in Oostburg. Eigenlijk niks met Frans, maar ik heb daar 20 jaar gewoond, dus ik weet nog alles van mijn Frans af. Je gaat straks ook een les meevolgen. Wat verwacht je er eigenlijk van? Ik wil vooral zien hoe dat tegenwoordig gaat. Ik heb natuurlijk zelf mijn educatie gehad, maar ik wil zien hoe het nu vandaag de dag gaat in de klas. En kijken of ik het leuk vind. Mochten de geïnteresseerden uiteindelijk verder willen, sta je niet meteen voor de klas. Het ligt er een beetje aan wat hun interesses zijn natuurlijk en wat hun bevoegdheden al zijn. Een stukje scholing, maar de eerste stap is dan het gesprek met haar en met haar van goh, ik vond het toch wel heel interessant. Ze kunnen natuurlijk nog een keer een dagje komen kijken als ze echt een bepaald vak willen gaan bekijken. Want nu hebben we maar 2 lesjes waar ze eventjes een klein stukje van de dag gaan zien. En dat zo'n dag succesvol kan zijn, bleek vorig jaar wel. Toen het Swen een nieuwe collega mocht verwelkomen. Er is een onderwijsassistent uitgekomen. Die werkt op Leerplein en echt, die doet het super. Het is een pareltje die we binnengehaald hebben. Dus ik hoop dat er ook hier een pareltje van overblijft. Na de rondleiding mochten de 3 naar een vak gaan kijken waar ze zelf geïnteresseerd in zijn. Voor Kim werd het dus Frans, waar ze uiteindelijk 2 lesuren zat. Maar ja, wat vond ze ervan? Heel leuk. Ik vond het heel fijn om even te kijken. Het waren 2 hele verschillende lessen. Dus dat gaf denk ik wel een goed beeld van hoe het eruit ziet. Wat waren de grootste verschillen tussen de 2 klassen? De ene was keurig, netjes gedragen. De andere waren wat wilder inderdaad, ja. Ja, en als je dat dan ziet, die verschillen, ga je dan zelf ook twijfelen over of het wel of niet iets voor jou is? Ja, ik ga er zo en zo natuurlijk inderdaad over nadenken. En ja, dat was wel even een goede inzage, laat ik het zo zeggen inderdaad, ja. Ja, nou, je hebt de papieren, dus in principe kan je aan de slag. We gaan even rustig nadenken.